Een automobilist is donderdagochtend zwaar gewond geraakt bij een eenzijdig ongeval op de Bergse weg bij Varsselder. Door onbekende oorzaak verloor de man de macht over het stuur, waarna hij in de sloot terecht kwam. Via de rand hiervan werd het voertuig gelanceerd, waarbij de man zelf uit de auto werd geslingerd en op de weg terecht kwam. De cabrio sloeg meerdere malen over de kop en kwam in een sloot tot stilstand. De man is met onbekende verwondingen per traumahelikopter overgebracht naar het ziekenhuis. De weg tussen Serenberg en Varsselder is tot in de middag afgesloten geweest in verband met het ongeval.